Hallo, ik ben Ilona van Ware Kracht. Leuk dat je er weer bij bent. Ik wil als eerste even zeggen dat jullie waarschijnlijk al vernomen hebben dat Rob gestopt is. Die heeft zich teruggetrokken uit het publieke domein, zo gezegd. Ik snap het helemaal. Hij heeft gewoon persoonlijke redenen en dat begrijp ik heel goed. Ik heb gisteren met hem gesproken. Dus voor de rest is er niets aan de hand. Maar hij heeft dat gewoon besloten en dat, nou ja, dat is natuurlijk zijn keuze. Ik vind het heel jammer, want ik vond de ronde tafel echt helemaal geweldig om met hem te doen. En dus ja, helaas, dat is, het is wat het is, weet je, dingen lopen zoals ze lopen. Daarnaast wilde ik iedereen bedanken die mij informatie stuurt en vragen stelt. Ik wil in deze video ook even op twee dingen die mij gevraagd werden in volgens mij reacties op de video, wil ik even op ingaan. Ik heb soms als er informatie naar me toe gestuurd wordt, meer tijd gewoon nodig. Op dit moment is mijn leven ook best wel wat hectisch. Op zich helemaal niks mis mee, maar ik moet daar ook een beetje mijn weg in vinden. Ik moest vandaag, tenminste vandaag, ik moest deze week gewoon heel veel dingen ook nog regelen en dat soort, ja, zeggen ze, life happens, zoals ze dat zeggen. Dus daar had ik ook even mijn tijd voor nodig. En zeker als het hele diepgaande materie is, waar ik me ook echt gewoon even goed voor moet gaan zitten, zodat ik ook goed kan aanvoelen of ik er wat mee kan of niet. Want ik heb wel vaak een soort, iets van resonantie moet ik met het onderwerp hebben om goed in te voelen. Sommige dingen die staan zo ver van mij vandaan. Ja, daar kan ik gewoon heel weinig, daar voel ik gewoon heel weinig bij. Dus vandaar dat sommige dingen, dat ik die wel oppik en sommige dingen weer niet. En nou ja, sommige dingen heb ik gewoon meer tijd voor nodig. Daarnaast vind ik het ook heel leuk dat er mensen zijn die privé consulten aanvragen bij mij. Dat waardeer ik ook enorm, vind ik ook heel leuk om te doen. Je kan op mijn website alle mogelijkheden vinden. Als je dat zou willen, dan kan ik gewoon een beetje meekijken. Als je bepaalde situaties hebt of bepaalde dingen waar je advies over wil, dan kan ik met de kaarten samen met je meekijken. Staat in ieder geval, zal ik mijn website ook vermelden bij deze video. Ik wilde eigenlijk op twee dingen kijken. En dat gaat over de dingen in de lucht. Daar werd eigenlijk ook vragen over gesteld. Want bij mij op dit moment is het nu weer gewoon eigenlijk, zijn er geen strepen te zien. Maar twee dagen geleden waren er weer wel opeens strepen te zien. Het is heel bijzonder. En daarvoor was een hele periode weer helemaal niets te zien. Dus ik wil eigenlijk weten hoe dat nu zit. Of die strepen nog steeds... Sowieso hoef ik natuurlijk niet te vragen of er strepen zijn of niet. Ik heb ze uiteraard zelf gezien. Ik heb ook van andere mensen, vooral bij de kustplaatsen, dat er echt heel veel strepen in de lucht waren. Dus dat is wel interessant. Ik wil eigenlijk meer weten of dat nog valt onder de duisteren, of dat er juist sprake is van dat de witte hoeden het overgenomen hebben. En dat er juist in plaats van een slechte spul erin gegooid wordt, juist goede dingen om ons te ondersteunen. Dat kan namelijk ook. Dus ik wil eigenlijk even kijken hoe het nu zit, of wij nog steeds... Want kijk, Nederland is een apart land. Wij staan wat dat betreft, zijn we toch een van de donkerste stukken, bij wijze van spreken, op aarde. Dus natuurlijk ook van onze royale familie heeft dat natuurlijk ook mee te maken. En Nederland staat wat dat betreft als topland in de duistere, nou ja, hiërarchie, zoals je dat mag noemen. Dus ik ben wel benieuwd of wij nog echt, of dat nog in handen is van de duistere, of is het al in handen van de witte hoede. Dus ik ga even kijken hoe dat zit. Als ik de kaarten bekijk, en dit is wel heel bijzonder, het middelste hebben wij staaf 3 eigenlijk, dat is de kern van de legging. En dat geeft bij mij aan dat het eigenlijk, dat ik denk het merendeel overgenomen al is door de witte hoeden. En dat als er dus strepen, het is bijna, dat voel ik een beetje, alsof een heel deel al overgenomen is door de witte hoeden, maar er zitten nog wat randen duister aan. Maar we hoeven het eigenlijk rustig af te wachten, want daar staat deze kaart voor, dat rustig af te wachten, want uiteindelijk, het is eigenlijk al aan het veranderen. Dat is juist het mooie van deze toekomstkaart. We gaan al weg van die situatie. Dus misschien dat daarom ook op bepaalde stukken, zoals waar ik dan woon, dat er, nou ja, bij wijze van spreken weken niks te zien is. Dan was het was echt dagen achtereen blauwe lucht, helemaal niets te zien. En dat in bepaalde delen nog extra wordt, dat je extra strepen ziet. Maar ik zal nog zometeen even vragen welk deel, of die kustplaatsen nog steeds door de duistere worden gedaan of door de witte hoede. Maar als ik het zo voel, heeft voornamelijk de witte hoede, dat is voor mij ook een goedhartige koning bij wijze van spreken, een koning van gevoel.
is het eigenlijk al aan het veranderen? Hebben de witte hoeden zoveel mogelijk al de plekken overgenomen? Is daarom zijn er waarschijnlijk ook stukken waar gewoon helemaal geen strepen meer zijn. En soms komen ze daar om toch nog wat extra, maar dan goed spul in de atmosfeer te, zeg maar, te doen. Dat kan natuurlijk ook, maar ik ben wel heel benieuwd, want dat wil ik wel even vragen. Of die kustplaatsen, want dat werd echt extra benoemd door meerdere mensen, of die dan nog onder de duisteren vallen. Maar dat overgrote gedeelte valt dus al onder de witte hoeden, of is al overgenomen. Dus eens even kijken, die kustplaatsen. Is er nog... En mijn vraag is eigenlijk of die witte hoeden het ook overgenomen hebben. Want dat is mijn vraag, ja. Nou, ik krijg twee duidelijke ja's. Dus waarschijnlijk zijn de kustplaatsen, omdat er natuurlijk een heleboel mensen ook naartoe trekken op dit moment, worden daar extra nog naar beneden. Maar wat er naar beneden wordt gedaan, is dus niet slecht meer. Dus als je nu iets ziet in de lucht, hoef je niet meer bang te zijn en te denken, oh, wat is dat nu? Want de teugels, en dat vind ik heel mooi. En ik heb daar, dit staat voor de toekomst en dat is natuurlijk mijn meneer T-kaart. En meneer T staat eigenlijk meer voor het hele team. Het staat natuurlijk niet alleen maar voor meneer T, maar voor het hele team dat erachter zit. En die hebben nu de teugels in handen genomen. Ik denk, om heerlijk te voelen dat, dat ze er bijna niet meer, dat de duisteraars eigenlijk zoveel mogelijk eigenlijk gewoon helemaal geen controle meer hebben over dat. Misschien heel erg nog aan het uiterste randje van Nederland, maar... Ik denk dat ze het zo goed als gewoon opgegeven, dat het zo, ze vallen daar niet meer onder. Laten we zo zeggen, ik voelde in die andere ligging nog een beetje dat er nog wel wat, maar eigenlijk hebben ze het gewoon verloren dat betreft. Dus eigenlijk is ons land op dat vlak al, want wie weet voel ik ook nog, kijk onder de grond gebeurt er ook natuurlijk heel veel in Nederland, er is er heel veel gaande. Dus waarschijnlijk voel ik dat nog, dat dat hun invloed nog heeft. Daar zijn ze ook al mee bezig om dingen op te ruimen. Maar in de lucht heb ik bijna het gevoel van dat de witte hoeden daar eigenlijk al gewonnen hebben. En dat we daar dus niet te bang voor, meer voor hoeven zijn. Dus als je iets ziet, dan kan je ervan uitgaan dat het spul is dat ons alleen maar zal, ja, goed voor ons zal zijn. En niet meer de troep die er, ja, nou ja, ik weet niet hoe lang, maar jarenlang doorheen gegooid is. En dan wil ik ook nog even op een andere vraag ingaan. En dat is dat er iemand mij vroeg, en dan kijk ik specifiek naar Nederland, over dat de prik, dat al vervangen zou zijn, ook door de witte hoeden. En of we daar, deze persoon vroeg zich af, voor de geliefden natuurlijk, die hem dan zijn gaan halen. In mijn familie zijn er ook mensen hem gaan halen. Of het een placebo is of niet. Of het nep is. Zo wil ik naar kijken en dan kijk ik specifiek naar Nederland. En ik denk dat ik ook België erbij, want ik merk ook dat er best wel veel België is. Dus ik doe dat als één gebied dan. Excuses, ik probeer meer van of het in Nederland en België ook anders is. Nou, als ik het zo voel... Denk ik helaas dat dat niet zo is. Ik denk dat voor zowel wat er in zowel Nederland als in België, dat het echte spul is. Dus ik heb niet het gevoel dat daar iets gerommeld of dat ingaat. En het rare is, want dit is de middelste kaart en dat gaat altijd om balans. Dat het, en ik moet eerlijk zeggen, ik heb in een video van Jean Decode iets horen zeggen wat bij mij wel even iets omhoog bracht. En dit ligt er ook onder. Dus het is ook met. Dit is niet een middel wat er nu ingedaan wordt. Wat enig goed voor ons zou zijn. Dat kan ik wel stellen. Maar die Jean zei eigenlijk dat ze de witte hoeden dat ook bewust hebben laten gaan. Ook bewust niet vervangen hebben. Omdat dan niet alleen een deel van. Uiteraard gaan er natuurlijk mensen aan. Helaas, dat is niet anders. Maar zij wilden ook een deel van de andere kant meenemen op die manier. En er zijn natuurlijk een heleboel mensen die ook voor de duisteren werken. En die worden dan ook meegenomen. Dat er geen leger meer op kon staan ten opzichte van hun. Ja, het is echt heel... Ik moest er echt even heel goed over voelen van, is dat echt zo? Zo van, hebben ze dat toegelaten omdat dan ook een heleboel van de andere kant opgeruimd worden? En dat kreeg ik echt zo van, ja, dat ook zo is. En daarom is het ook geen...
Het is geen vervanging wat wij in ieder geval hier in Nederland hebben en ook niet in België. Dus dit is daadwerkelijk niet goed. Dus dat wilde ik even meegeven. Dat gevoel had ik al, maar dat krijg ik ook uit de kaarten. Dus wat dat betreft, ik heb sowieso, hou ik mijn hart vast voor september, oktober. Want ik heb het gevoel dat er dan in ieder geval heel veel op dat vlak ook gaat gebeuren. Het is natuurlijk het griepseizoen dat er weer aankomt. En aangezien een heleboel mensen hun immuunsysteem natuurlijk overhoop hebben gegooid, is het nog maar de vraag of ze daar goed mee om kunnen gaan. Sowieso raad ik ook mijn video met Rob nog aan over dennennaalden. Ik heb nog een andere video ook over de gemaakt. Dan kun je ook nog bekijken als je daar behoefte aan hebt. Het is heel belangrijk in dat geval gewoon om goed voor jezelf te zorgen. Je energie hoog te houden. Dan kan je eigenlijk ook niets gebeuren. Dan hoef je ook niet bang te zijn dat je het over zou nemen. Dus blijf gewoon heel goed bij jezelf. Drink dennennaalden thee en kijk ook even. Er zijn nog meer dingen die je kunnen helpen en kunnen aansterken. Maar zorg gewoon goed voor jezelf. Blijf gewoon liefdevol. Blijf hoog in je energie. Dan is er uiteindelijk niks aan de hand. In ieder geval, hopelijk tot de volgende video. Dag!